De vijfde dag alweer van de campagnewieken van de Frieske Top 100. Juster stien ze in het theater in Maassluis. Morgen stien ze in het Posthuistheater op het Jereveen. Maar Joert ben ze voor u voor 3 prachtige concerten bij mensen thuis. En wij registreren alles. Ondertussen geniet je ervan, zou ik zeggen, maar blijf stemmen. www.friesketop100.nl. Ja, we zijn in kaart, Jacob. Nijbalwiekje, ziet er mooi uit. Ik ben aan de Finnen. Er wordt druk bouwd hier in Wiekaart. En ik moet wezen op nummer 28. En dan moet ik wezen bij Irene. Irene Jorna. Irene wist van niks, hè? Hier, Anton, Irene, Melle en Sverre Jorna. 2 bandjes. Oeh. Ja, als het goed is je met me bij daar. Dat klopt, ja. Zoals die even op Helly kennen? Ja, heel fijn. En toen kregen we een mailtje van je mem. En, en dan komt het er op del. Hè? Dat is nou alleenig best leuk. En nou ja, dat is stielijk. Maar lees dat even uit. Nou ja, Irene die is trouwd bij Anton. En eerst het werk maar beginnen. Ze weer een topfan van de kast. In haar jonge jaren, we hebben van alles maar beleefd. Geweldig. Ja. Nou is Anton, die is militair en die is op uitzending 4 maanden naar Irak. Maar oké, en nou is Irene alleen nog maar bij de jonkjes. Nou ja, en dan begint het ding. Ik denk, Omroep Friesland, nogal leuk. Huiskamers, concerten. En ik denk, ik schreeuw een brief. Ja. Nou ja, zij is gaan, dus ja. Dan is het maar de Christ en Oud en Nij en al die prachtige dagen. Ja. Nou hebben we gelukkig 2 jonkjes. Ja. Dus dat maakt het wel oors. Ja. Hij mat, ja. En wij binnen al jaren bij elkaar. Dat is onze 3e uitzending. De eerste keer winnen we 3 maanden jaren. En de tweede keer wie ik 3 maanden zwanger van de eerste. Ja. En nu hebben we 2 jongens. Dus ik vind dit voor mijzelf is het wel... De beste keer. Nou, heb ik een heel iets compensatie, denk je, voor die? Nou. Het is lieds, ik weet het. Maar het is het nieuwste album van de kast. Ik denk, ja, het is een beetje, het is net helemaal wat wij wonen. Maar ja, jongens, die artiesten eens een keer, maar zo mooi, ja, jongen naar wie het gaat. Wilt ze al die uit maar sluis komen, man? Ja, nee, dat wordt niks, hè? Ik heb vroeger alle cd's, alle singeltjes, plakboeken vol. En al die concerten erin natuurlijk. Ja. Man. We staan naar links, ja, trouwens. Ach, verschrikkelijk. Toch gekomen. Nou. Ik het Sinterklaas wel. Ze spelen ook voor die. We hebben instrumenten en ze spelen voor die spelen. Horen, dan ben we hier en dan ben we wel live op radio en televisie en dan spelen die voor wie. Nou, ja? Ja, met die hand, ja, met die het, als dan wat doos van mij. Oké. Het is goed. Lekker jongens hoor. Ja, zeker. Lekker jongens, ja. Dat klinkt lekker, ja. Ik zou wel. Nee. Juster jongens die ze in hun jubileumtour nog in Maassluis. Dus respect voor de jongens van de kast. Echt super deluxe, want ik denk die krijgen we natuurlijk nooit om jou van Jochen hier in wie het gaat. Nou, ja. Is het weer een beetje bekomen? Is er nog een beetje verstuiverd bij? Ja, ik ben wel eens relaxed geweest op een vreemd morgen, maar het komt vast goed. Er is maar één die de kast verzinnen en dat bestaan vinden wij. Als we te dij, de morgen is te nij, om stil te staan. Het leven wie wrang, het wachtje te lang, maar het neemt een keer. Wees maar niet bang, nee, weer bang, het hoeft net meer. De zilgen die beginnen. Dat ik net bij die ben. Je hoef ik van ons rennen zonder zin. Ja, met dit hart, ja, met dit het, als dan het doos bij mij. Hier is mijn hart, hier is mijn het, ja, mijn bestaan ondaan. Lang wie het kan. En zuster, als komt de tijd, vindt het lucht zien wij. En nou jemme. Lang wie het kan. En zuster,
Ik zie je Ike Kooistra. Dat ben jou. Ja, want wij zijn wel een campagne voor de Frieske Top 100. Stemst toch wel op de Frieske Top 100 normaal gesproken? Nou, eigenlijk net. Mooi, dan gaan we bij jongens. De Frieske Top 100. Nou, ik heb al jarenlang de zorg om en voor haar man die pensioensproblemen te maken heeft. En ik heb echt voor de medemens, vooral als ze dreigen, ik jou de schouderklap, een eerman heen, een bemoedigend woord. Ik werkt in een kledingzaak en daar is ze meer dan een verkeepster. Maar ze zit er zelf wel eens bij in. En daarom willen wij de bemoediging voor haar wezen en de eerman schouder. Ja, dat bent toch mooi woorden, of net aan? Hè? Ik kom net maar lege handen. Dat is niks. Als wij nou daar even in het Cincy zetten, maar dan kom ik net maar lege handen. Ik heb van die de nieuwe CD van de kast. Wauw. Ja. Wij toch niet eerst, maar ja, wij zijn wel eens wat optimistisch. We vregen de kast mooi. En wist waar ik toen achter kwam, Ike? De kast is op tour. Die ziet juist er in het theater in Maasluis. Oh, dat is een aardig eindje fut, ja. Nou, toen was ik net een vregen van jongens, kom even spelen voor Ike. Nou, Nee, dat snap ik wel. Dus de kast gaat net... Oh, wacht even, ik moet even zien. Oh, sjog even naar links. Oh nee, werkelijk. Oh, help. Oh, goedemorgen. Nou, dit is een invasie. Nou is dat... Is dit wat hem net? Prachtig, geweldig. Ik kan het woord nemen. Zo mooi, dank je wel. De Frieske Top 100. En dit is net zomaar een keersveld. Dit is het keersveld van de keersvereniging Wommels. Zelfs bekend van de Freulepartij. En die keerspartij, of die keersvereniging, die is van 1890, die kent een lid die het onvoorstelbaar actief is voor die keersclub. Sieben die werkt op het keersveld en die slept thuis, zei ik. Ja. En ik vind eigenlijk dat Sieben er wel eens in Cincy zetten waar hem mocht. Nou, erin dan maar. Hartstikke idee. Nou, hoe ligt het dit? Nou, hartstikke mooi, man. De kast is er. De kast is er, ja. Net op cd. Nee, in het echt, ik nog wel. Ze binnen in het echt. Ja. En die ben hier speciaal voor die. Dat is geweldig. We leven lang. Neem ik die liefde. Mij. Als een beken op mij wij. We leven lang. Bis die mij deze dichtbij. De Frieske Top 100. En dit is alweer de 5e dag van de campagne voor de Frieske Top 100. Wat hier we een geweldige dag met de kast. Jongens, ongelooflijk bedankt. Super deluxe. We zijn grutsk dat je hem bij u zien. Maar we zijn er nog net, want morgen dan zijn we er weer. Dan treden we op met Johannes Riepma. Dan treden we op met Griets en Griezen. Komen we 6 keer waarom in het programma Sneeuw in Friesland. Al hier live te volgen op radio en televisie. Ondertussen vergeet net te stemmen op de Frieske Top 100. Friesketop100.nl. Graag tot morgen.